How do you do met je doedelzak? Dat was het enige wat ik weet. Nee, ik ken geen Engels. Het is vakantie. Wat betekent dat Nederlanders weer massaal de grens overtrekken? Maar kunnen die zich ook een beetje redden in zo'n vreemde taal? Comment ça va? Bien. Comme ça. Un peu, pour que c'est... Ja, nou weet ik het niet meer in het Frans. Papa pommelepiep? Dat was vroeger wat je leerde op school. Papa rook een pijp of zo? Nou, ik ben naar Portugal geweest. Ik ben naar Albanië geweest. Griekenland, Portugal, Italië, Ierland ben ik ook geweest. Nee, no. En ik ben ook nog eens een keer naar Israël geweest. Zweden ben ik geweest. Frankrijk natuurlijk. Ik spreek Frans, Duits, Engels, Portugees, Gaelge, Iers, Hebreeuws enigszins. Dus ik ben wel een beetje een talenknobbel. Was wissen Sie über Leiden? Es ist eine alte Stadt, ja. Sehr altes und eine Studentenstadt. Ich finde das eine schöne Stadt und klein, aber ja, gezellig. Ist ein alt Kastell auf einem Berg. It's a beautiful place with beaches and sea. Gewoon de sea, toch? De zee. Stel, je loopt hier nou en je ziet zo'n mooie Duitse jongen lopen. Yeah. Wat zeg je dan? Hallo. Wer sind Sie dann? Wie hast du mich gefunden hier? Ziet goed aus. Do you like a date? Hello, how do you do? I say, you're looking good today. You're looking good. I like your hair. I'm very specific. I'm not don't like ordinary or it must be something special. Like I am. When I was at your age, I go to Sweden. Every girl has blonde and blue eyes and stuff. I don't say it. My wife is looking, but it's beautiful to go there. Ik zou je vertellen, vroeger dat Engels wat wij kregen op school, dat was over een raam en een deur als enige. En ik was nooit zo stilzitter. Ik luisterde niet, ik lette er niet op, ik haatte school. Nou, daar heb ik nou de naweeën van, dan sta ik met stroopwafels. Had ik nou maar geleerd, had ik dokter anders geweest. Ja, ik weet het niet. Jongens, happy holidays.